Super. Links erop. Hij is los, hè? Het is eigenlijk een soort droomput. Een soort, ja, ik beschouw het haast als een soort sluitsteen. Weet je waar ik gewoon binnen. En dan haast het me, dan weet ik net altijd, ja, is het dit nou wel? Hè? En ja, maar ja, het is nou wel klaar. Dus het komt naast een nek daar op een zakkel te staan en het wordt ook onthuld. Dus ik maak het er met doen, maar alle andere mensen ook. En dan, ja, dan twijfel ik natuurlijk van alles. Dan hiet ik gewoon matten of ja, is dit wel het beeld, zag het woe. En dus ja, ik ga vol met twijfel in dit hele gebeuren gewoon als ik al het orenwerk moet maken ga. Amsterdam, 98 kilometer. En dan is je thuis. Eigenlijk ben ik vanaf de kleuterschool al in heid mij deze hele kant uitzet en zelf dien om uiteindelijk deze klus. Het is een soort eigenlijk kost haast het hele stuk daarvoor als een soort opmaatje en dan ga ik hartstikke schuld iedereen erbij van om kruif te maken. Dit moet ik zien masterpiece worden, zeg maar. Ja, zo bewust van dat dit de opdracht van zijn leven is. Ja, en dat... er lijkt te volle druk op. Ja, daar wijkt gewoon alles voor. Oorlog lang. Hier, hier is ik al wat ouder, maar ja, hier achter de draaibank komt werk vanzelf. Hè. Ja. Nou ja, dit is hem. Ja. Dus hij is zeg maar dementerend of Alzheimer, nou in ieder geval, ja, waar hij zijn heel even benauwd van geweest is dat het gebeuren zo. Ja, en dat in ons. Ja, dat is, ja, dat begrijpt je natuurlijk verschrikkelijk. Ja. Nou ja, dat is juist het ja, de Telegraaf. Ondernemende Friesen beginnen productie van driewielige fietsen. Ja. Je heeft een bladje of zo. Ik toen een keer jongen dat wie een lichtfiets of zo. En nou, dat leek me hartstikke leuk. Nou, je zei daar van, nou, zie dat weer mooi van u zei. Als je maar iets kwam, hij ging er voort in mij en dan moest het voort gebeuren. Dus de flags waren gewoon in mijn squalfiets zet. En die waren dwars door midden sliepen. En daar waren op steun mee, die maakten we daar machine bij een lichtfiets van. Nou, ik een lichtfiets door. Maandag ging ik op een lichtfiets naar squallen. Nou, dat was natuurlijk geweldig. Maar hij wie dan extra om dat te zeggen van, nou ja, dan mogen we dat eigenlijk in productie nemen. Dus er wie meer iets aan fiets hebben, nou, dan maken we meer fietsen. Dus ben de kwaadste keer, voordat ik er zelf werk in hier, ja, in een soort van meer en meer een fietsfabriekje. Ja, dit is hier mijn stroomlijnomhulling. Dus Wietse wie is testpiloot. Die kon verschrikkelijk goed fietsen. Wie net dat dus fietsen heel goed vinden, maar Wietse kon gewoon heel goed fietsen. Mijn surfplank er bovenop. We hadden uiteindelijk meer hield mijn verlenen, waar we er met vertjenen gaan.
Uitsheid en bij Uitsheid ben ik begonnen met eerst mijn hekwerken en wienwiezers en squashkappen. Maar ik ging inmiddels echt baan en trouwd, mijn dochter. En toen moest er wel geld verdienen worden. Dus dan begon ik zo wat dingen te maken. Er kwam er op een gegeven moment een kunstenares die vroeg ons om een beeld te maken, of een zakkel van een beeld te maken. En die ging een opdracht kregen en ik zo'n praatje met haar. Goh, ik zei, hoe komt het eigenlijk ons aan opdracht? Want ik hier op een kunstacademie alleen maar aan het schilderen geweest. Ik ging nooit een beeld maken. Serieus net. En die zei dus van, maar je inschrijven, dat besteedt een kunstwerk en dan krijg je wel zo'n bladje en dan snel staat er een opdracht in. Nou, dat ga ik dus doen. En toen vrij gauw daarna hebben we een opdracht vregen van, moest een beeld komen van Nienke van Hichtem in Nes. En daar ga ik op inschrijven. En toen zei ze van, weet je wat, er maakt een schaalmodel maken. Want dan iedereen levert een schetsontwerp in, want dat was vregen. En dan leidt er een hele stapel schetsontwerpen op de tafel. Maar dan staat 10 schaalmodel er bovenop. En die kun je net op een stapel lezen. Nou, dus dat ga ik doen. Nou, die opdracht ga ik krijgen. Nou, toen komen we voor het laatst. We gingen nooit een beeld van brons maken. Ik ben als dat naar Vlieland, hè? Ja, waar ik hem erin. Vreemd? Wel lekker even. Met beeld, Hans. Oh, ja. Nou, ik ga verleden week zien naar een poorterhuis. Ja. Nou ja, heel van brons zelf, maar... Ach ja, dan had ik wel zoiets van, nou, ik weet niet. Van mij staat er net helemaal goed. Nee. Dat ken je ook nog, hè? Dat er haast de plek staat, dan is het zo. Ja. Dat, nou ja. Nou, maar elke mal een beetje. Juist. De sport zit wel diep in de familie. Dat wel, ja. Nou, beide bereikt nemen. Ja. Hey. Wie vooral Keertsen. En dus hij die wie er helemaal gek van. En die had u er eigenlijk ook helemaal gek van maken. Ja. We werden op Pleertske boeten verder. En dan gingen we eigenlijk zo'n trainingscircuitje maken op z'n anderen want opslaan. En achterhuis uitslaan, probeer het oorlogboot te rijden. Nou, dan weer gewoon een paardje achterhuis. We hadden altijd de onren heen van de opslag. Ja, dat groeide nooit in gas. En dat houden we keel. Gewoon zo vaak winnen we er aan de gang. Altijd uit kwalwij winnen we las. We eigen baltjes maatje van krantenpapier en fietsbandjes. En de laatste maandagskranten, en dan gingen we PDS de Faber en Johannes Brands marcheert in het baltje. En de foto's van het verslag van de hoofdklassewedstrijden. Ja. En voetbal spelen dat doel al een rol? Nou ja, als je uiteindelijk die prestaties die het Ajax leverde, waren dusdanig uitzonderlijk. Wij hadden toen helemaal geen televisie. We kregen later een hele televisie, maar dat wil vol later. Dus ik had ze toen in die tijd, in de 20 jaar, nooit voetbal gezien. Ja, als Leeds Band kreeg je dat gewoon mee. Ajax, dat wie gewoon, je zong dat versje, Ajax heeft de Wereldcup. En ja, daar hing je het wel altijd door. Wiets en ik, maar je beiden, nou, wij zongen dat gewoon. En als we dan bij Beppe kwamen, die stak daar weer. Nou, die is een grote toeter onteer. Nou, dan razen we erin. Ajax heeft de Wereldcup. Ja, prachtig. Wat het nou krijgt, wie wist je net. Maar zo roepelt zo'n club uiteindelijk gewoon al in je bewustzijn. Waar het er eigenlijk zelf erg in gaat. Keertsen wie wel nog maar in je. Wie gewoon eigenlijk Friesland. Dat wie en Keertsen en ja. Dat was echt in mythische proporties waar dat ik vertelde natuurlijk. En dat kwam natuurlijk, nou ja, dan hing je door de Romeinen en de Vikingen. En weet ik het wel net waar die sporthal wel net bij komt. En dat waar ik in een historisch perspectief naar jongen. En je voelde als bijna al van dat je daar op die manier echt maar aan de gang vindt om het in wezen in stand te houden. Dus we gingen een soort morele plicht veel niveau. Van ja, we moeten het gewoon doen. Hè? Want het was wie net dat het hele dorp ontkersten wie. Nee, voetballen wie natuurlijk veel groter. Ik kon natuurlijk bij Scheid altijd
verschrikkelijk goed praten. Hè? Ja, ik net alleen, in is heel gezien. We praten echt overloos over van alles. En fantaseren. Dus we konden daar maar het was nooit echt helemaal flauwekul. Dus je fantaseerde op een manier dat je dacht van ja, het zou ik nog wel eens kennen. Nou ja, en dan zit je in het werk en dan begin je natuurlijk ook te praten en te fantaseren van ja, wat zoekt nou een keer graag meidje willen. Nou ja, dan wie natuurlijk in wezen, al voordat er sprake van wie, hingen we de naam van Hartse Skuul alles vallen. Want ja, samen wie natuurlijk bij het leven al een eigenlijk stiet het leven al op een voetstuk. De man hier echt iets van een standbeeld in hem. De grandeur waarmee het hart zijn bewoog, ja, dat hing gewoon wat. Ja, en dan gebeurt dat. Nou ja, dat is onvoorstelbaar. En dan denk je, daarna hebben we het wel aan de keukentafel rond van ja, nou is Hartse gerealiseerd. En we zijn er hartstikke wijs en grutskop. Maar wat zou je nou een keer meidje willen wat nog mooier en groter is? Nou, eigenlijk wie dat er echt net. En binnen Friesland kwamen we er in wezen helemaal net uit. Ja, had je dan toch helemaal als een gladiol aan het fantaseren gaan. Wat eigenlijk net eens realistisch werkelijk werk kon. Nou ja, maar als het helemaal de vrije hand hoest in gedachten. Ja, dan kwamen we alleen maar op Johan Cruijff uit. Ja, zo hebben we het er wel over vroeger. Fantastisch dat jullie hier allemaal zijn. Voor de beste voetballer van de wereld die we ooit gehad hebben. Johan Cruijff. En ik hoop dat we een fantastische dag hebben vandaag. Ik vind het nooit weer. En Berber, de jongste dochter, die komt door. Echt zo van, Johan Cruijff is daar. Maar als je verjaardag ben we erheen gegaan. Ja, ik weet het niet meer hoeveel mensen, nog 10.000. Ja, door die hele nauwe streetjes van beton daar bij het huis. Bij de grentenzaak van zijn oude muur, dat er vroeger opgegroeid is. Zo, naar de arena rondrodden bij Almer. Ja, dat is onvergetelijk dag wie dat. Je realiseer je op dat moment eigenlijk wat de persoon teweeggebracht had. Waarom redt Cruijff daar? Ik denk dat Cruijff vooral het traject wat Cruijff online had. Dus zijn hij jong van en eigenlijk op achterstand zet is daar terug, maar het Safiërs kopen kennen helemaal zijn eigen gang in. Maar dan echt nog een keer de onvoorstelbare eigenschappen had over het unieke hoe hij het voetbalspeltje uitvoeren had en er zelf uitvoeren kon. Hij had nog nooit weer in je sardine. En serieus, hij vond natuurlijk echt de uitspraken van Cruijff en het hele verhaal van Cruijff geniaal. Ja. Dus het is bij u thuis aan de keukentafel altijd echt in superlatieven praat over Cruijff. Hoe is het eigenlijk maar nemen maar ik kreeg heel volle last van aangezien ik het meest rennen. En had één klus nou me absoluut net meest rennen moest dan wie deze. Want ik wist echt wel dat maar Cruijff geeft echt alle registers open. Dus iedereen wil dat wel. En elke kunstenaar die wil Cruijff meidje, tenminste die in dit soort werk zit. We zijn naar Spanje maar gezien op vakantie, omdat we 24 getrouwd zijn. Nou, dat is natuurlijk prachtig. Maar we winnen maar krijgt in Spanje maar snel en toen belde een van de werkgroep op. Had ik de weken daarna een pits doen, want ik zit bij de laatste fjouwer. Moest ik een pits doen in het stadion. Nou ja, dat snapte het wel.
Die vakantie wie natuurlijk, ik doe voetbal weer waarom. Die haak dus die weken daarna haak ik hem niet in. Ik ga eerst op met de band oefenen. Nou ja, ik denk dat hem vaak doen. Dus die zijn van hij maar beginnen met clubliedjes jongen. Nou, ik het clublied jongen van Ajax. Ik ken helemaal niet jongen, maar wie won een goede tip. Want het ontspande wel. Ja, en dat denk ik dan natuurlijk wel van eigenlijk best een hele leven haast als opmaat om dit te krijgen. En dan is het momentair. En dan moet ik in weekend nog even een skaalmodel in elkaar prutsen. Want ja, dat hoede natuurlijk net. Maar ja, dat wie wel een beproefde methode. En dat is ook waar, dat hier iets meer... En toen kreeg ik op een gegeven moment een telefoon van een werkgroep. En die vroeg van, is het goed dat we morgen langskomen om het schaalmodel weer terug te brengen? Je bent het geworden, man. Toen ging ze de camera op het schouder te draaien. Toen weet ik gewoon, nou ja, toen hik ik hem. Ja, nou, toen ik zag haast door de knibbels. Ja, die ene die kwam en al die goelen. En dat die gewoon... Ja, dat is zo mooi om te vernemen hoe wordt dat het niet kunnen. Net die jongens van Ajax alleen, maar ja, mijn eigen band en mijn vrouw. Dat is natuurlijk, ja, dat is toch zo mooi dat je dat vernemen. Ja. Dit zou ik van Basten buiten kennen. En dat mogen we net hebben. Het mag wel onmiskenbaar echt een typerend iets voor Cruijff werden. Als je Sanningen vind ik ook wel typerend. Nee, dat is echt Cruijff die het oorzicht had. Dus die net naar de bal zit, maar vooruit zit. Dus een soort regisseur in het veld is, maar die het wel in actie is. Dus net een statische, een wiezende Cruijff. Die steekt een heel soort just. Maar dan staat er eigenlijk stil. Je wil en je hoopt haasten dat elke een het Johan Cruijff erin herkent en het mooi vindt. Maar ik hoop ook dat ze het verrassend vinden. Dat ze verrast worden. Dat het, ik merk nou ook wel van... je bent nog z'n 4. Nou ja, wat maak je nou? En dat, ik realiseer me wel dat iedereen er wat van vindt. Hè? Ja, Jezus, hij vult het hele trainingpak net. Hè? Iedereen gaat naar het gezicht zien van de herkenbaarheid van Cruijff zelf. En volgens mij had Piet Keizer dat een keertje in hem zijn... dat je moet ontspannen voetballen. Dan kun je het beter presteren. En als het in het gezicht ook best... Dan hij had dus een heel ontspannen... Dus juist het hier ook wel heel ontspannen relatiedrukking in zijn acties. Dus tijdens het voetballen is juist al net een grimas. Je wil gewoon het uiterste eruit halen. En ik weet niet dat het slaagt, maar ja, dat had ik mezelf wat opleiden. En dan... misschien is het wel helemaal net handig. Misschien wie wat meer ontspanning erin wel beter, maar dat lukt me nou nog net. Mijn angst is eigenlijk dat ik later denk van dit hier was matten. En die angst, die sloopt er nou in bij alle keuzes die ik maak. Dus ik wil echt in zijn uitdrukking naar voren komen laten dat het natuurlijk een Amsterdam straatkoffie is. Zeg maar. Dat de Amsterdamse bluff moet er ook in uitkomen. Dat wil ik ook. Ja. Later wie ik mij zei, want brons zetten. Deze techniek, zei er,
Zat die in de Romeinen het ook? Nou, de Romeinen konden het misschien wel. Maar wij konden het net. Het ging echt mal. Het brons dat rond als lava onder een skoot warm terug. De opdrachten om de beelden van Nienke van Hechtem en Hartse Skuld te maken, dat wie een echte boppenslagen. Waarvan hadden wij nooit dachten dat dat gebeuren zou. De gere funderingen maken en de beelden te plak zetten. Maar u zei de Asterdecor. Met de betonmon op elkaar voor het beeld van Bobby Harms naar Amsterdam. Dat wij hier nou aan het werk binnen, zei er. Hier in Amsterdam. Dat is dan net de Leeuwen. Doet Hartse Skuld. Die bij het leven al op een zakkels die. In haast de plaks die. Had dus hij maar wel vrede. Als het nou wat meidje woest. Wat door hartse hennen gaat. Wat zo staan het allereerst meidje willen. En toen kwamen we erop uit. Dat alleen eigenlijk Johan Cruijff was. Nou, dat paart zich voor. Dat in een loodje hoor. Zit Cruijff op een zakkel. En dus hij laat hier. Van Zimmer wie hij nog bij me in loods. En zeggen, boetseermodel van Cruijff. En zei, dit is altijd grauw aan. We gaan wat afpraten in Hemelen. Prakasseert, laken en prutst. Dat was machtig. We gaan nooit niet spul gewoon, wist mijn maat. Hij, wat hebben wij het mooi gewoon. Laat mij maar varen over de wegen. Laat mij maar druwen op de wind. Laat mij maar dromen over het leven. Vaak zit beter weten in. Laat mij maar dromen zolang het ik nog kan. Als ik mooi droom, dan had het leven zin. Die op een gegeven moment nog direct wel van haar eens op. Hè? Want dan weer die weer een hele week maar die holen aan de gang. En nou, wat zei ze van? Ja, ik zei, ja, volgens mij is het oké. Nou ja, dan wie dat net gedaan. Dan begonnen we weer en weer. En dit weer maanden en maanden zei. En dan ging er weer een voortwaarde weer afzeggen. En dat houdt net op. En op een gegeven moment dacht ik, wanneer komt dat punt dan dat het clear is? Hè? Dat je zegt, nou is het acceptabel. Volgens mij hebben we dat dan een paar keer gehad. Maar dan begonnen we weer. Dat wie net genieten. Net echt. Maar het lukt. Hij lukt me altijd weg. Dat ik geen boatje meer wil. Hè? Want dat moest altijd nog van u zeggen. Dat vonden we het mooiste boatje. Maar dit is te groot om te... dan wil het net meer boatje. Nee, en ik denk dat het hetzelfde is als Cruijff toen de profvoetballer was. Dan ben je net meer vrijblijvend een bal aan het kopen. Nee, want de haast de mooiste klus die krijg je. Maar als ik nog steeds een keer achteraf van... Ja, ik er heel wat van genoten. Dat denk ik net. Nee, gewoon te spannend en te volle druk. En morgen is Safir. Komt de familie Cruijff? Ja, dat weet ik nog net. Dat is echt heel lastig, want die zit in Spanje, in Barcelona. Ja, dan ben je ook restricties. Dan moet je 2 weken in quarantaine en zulke dingen. Dat, ik vrees me, ja, ik geloof net dat dat gebeuren gaat. Dus dat is wel heel jammer. Dat is het beeld wel van hun heid en hun man. En ja, dat is wel het dichtste bij waarvan het je graag ik vielen willen hoe het is.
pakt. Ik hield betaald van, nou, als het Safir is dat het onthuld wordt, dan redelijk een bus uitverfd worden. En dan maar we een hele ploeg maar we naar Amsterdam en dan maar we dat maar snel delen. En die animo die wie er ik wil. Maar het is nou deze tijd. Nou ja, ik kon nooit in sleep komen natuurlijk. Goedemiddag Ajaxiden. En dan met name ook alle Ajax-supporters thuis. Die nu live via internet met ons meekijken. Natuurlijk hadden wij hier graag met veel meer Ajaxiden willen staan. Helaas is dat vandaag de dag niet mogelijk vanwege de geldende coronamaatregelen. Ajax-supporters gaan altijd voor het beste. Dat onze keuze uiteindelijk op Hans Jouta is gevallen, is omdat hij in onze ogen ook echt de beste man is voor deze klus. En ik kan jullie alvast verklappen, hij heeft opnieuw fantastisch werk geleverd. Beste Hans, namens de familie en natuurlijk ook namens mezelf als zoon, wou ik je heel erg bedanken voor artistiek, voor hoe je het gemaakt hebt, de belevenis, de passie. En dat iedereen zonder een naam te lezen weet over wie het gaat. Ja, ik denk dat al alles zegt over de kwaliteit. Dus gefeliciteerd en nogmaals namens de familie heel erg bedankt. Ik hou wel alles jong. En ik wil dat op een gegeven moment direct weer in waarom vind ik is. Dus alle bezielingen en leven die ik in me hier of ha, ja, dat ga ik wel bezocht om dat in het beeld te krijgen. Ja.